Als er een dubbele competitie gaat dat hij nu dood. Jongen. Wat een man. Jongen. Nee, met huisje. Nee, ik krijg het shit met huisje. Ja, in Bintklant. En hoe? Ja, dan moet je kleintje. Zoiets schetsen, hè? Ik hoor je net zeggen. Ga naar geloof. Sanna, hallo. De spierballen er niet bij vandaag. Ja, Bas, mooi. Beursen. Minst voor hem. Ja, dan moet hij helemaal doorgaan. Hè? Dat is gevallen. Lep Peters. Nee. Nee. Jongen. Nee. Ja, mooi. Goed voor jou. Mooi. Nou, dan maakt hij nog mooi af. Normaal op elkaar mag je toch tevreden zijn met die prima gehuurd vandaag. Tegen een jongetje. Hij is nou derde of tweede. Ja, ik weet het niet.